evenwicht achteraan. We gaan de boel. Zie je nog like? Bon, ting, dan moest er zin. Ja? Wie moet er dit zin? Nog een keer? Ik bellen, ik zeg, man, met deze temperatuur is dus nog geen luipstraat. Zeg ik, met deze vors, man, de 1000 erin. Dan zeg ik, vors, we hebben graag geen vors. Oh. Ik ga zeggen, nee, hoe je het echt zo zit. Lekker gezellig die Engelse de vaste horen zo mee. Alle culturele verenigingen en mensen die bezig zijn in de cultuur zijn onze partners. Als even kijkt, je bent voorzitter van de klankbordgroep Cultuur Exelstroom. Happiness, yeah. Happiness, yeah. Zijn jullie er allemaal, iedereen? Oh, ik wil kleur. Er is kleurennieuws. Kom ik terug, we moeten hen helpen. Wie kan dat? Met hem. Wat te doen? Ik hou van rekenen en taal, ik wil echt alles weten. Ik hou van lessen allemaal, ik wil echt niets vergeten. Ik ben ten diepste serieus. Hoe heb je al naar geërfd? Dat is zo gekomen om te kijken hoe heb je al naar geërfd? Ja. Maar ik ga wel geërfd. Nou, dat heb je dan nu maar gezien. Dus, de groeten en dan toe gaan met je werk. Is het een niet? Wat toch niet omgaan? Ik begrijp niet zo goed wat jij daarmee bedoelt. Maar kijk, over een paar maanden komt hij weer naar huis. En hij is er dan dus. Kijk, en wat dachten wij van die werkjes? En die honden. En de rijsel deze verderven.